Mijn grootste hobby is poppen breiden. Eerst poppen keepje, klein uitloeken, nee klein weer aan. En die breid ik al jezelf. In Waterswaard wende de 80-jarige Tjitske Pasma, die een opmerkelijke hobby koestert. Ze breidt het klein voor haar indrukwekkende collectie van 174 poppen. Maar hoe is zij eens begonnen aan deze bijzondere bezigheid? Doet ik zakken breiden koe. Toen kreeg ik een popje van hem. En dat popje stiert je nog. Hak nog. En die had toen kleintjes breiden. En zodoende ben ik met dat poppenbreiden begonnen. Ik had jurkjes breiden. Ik had rokjes en truikjes en vestjes breiden. Je had broekjes, onderbroekjes aan en je had sokjes aan. En verder, ja, de meeste mensen vinden die kraagjes zo mooi van die poppen. Deze had nou wel skoontjes aan. En die had een lietsmoetske erop. Nou moest al even doen wat de vrouw zei. Want hoe kom je nou op zo'n idee? Ja, dat is een vraag. Dat idee heb ik zelf uitvoeren. Dat idee heb ik zelf uitvoeren. Is jouw man er ook wel belutsen bij? Misschien had hij net wel bedacht? Nee, nee, die moet er helemaal niks van breiden. Nee, weer net. Nee, hij vindt het wel mooi, ik zit te breiden. Maar hij had er zelf, nee, daar zou er echt geen geduld voor gaan. Nee. Nou, en ik heb nog 2 hondjes zitten hieronder nog. Die jongen krijgt even lood. Die heb ik eigen breide klein hoor, die hoentjes. Nee. Nee, daar hoef ik net mee te beginnen, want ik denk dat die in de door zien eraf riet. Jongen, dat was net dwars worden. Want wat is nou eigenlijk jouw favoriete pop, Jere? Nou, nee, dat weet ik zo net. Ik vind ze alle wel mooi, omdat ik ze alle zelf breiden heb. Ik vind ze mooi, zelf. Dat vind ik een hele mooie pop.